Papa Delta 0 again. Oscar November 6 Hotel Zulu. Je bent 5-9 in Foxtrot Radio. Papa Yankee 1 Florida, Ontario, Amerika. Is dat ook Roger? Sierra Sierra Alpha of Charlie Charlie Alpha. 5-9 Foxtrot Radio, Roger. Thank you, good luck. Nou, ik ben met een wedstrijd bezig. Dat is een wedstrijd voor Radio Cent-amateurs. En nou, het duurt het hele weekend. En we zitten hier in Alderboorn, in een oude boerderij, in een oude plaats. En met een grote groep centamateurs, voornamelijk allemaal Friezen. En we hebben de afgelopen week hier allemaal antennes neerzet. En proberen nou allemaal verbindingen te maken met de rest van de wereld. Papa Echo 3 Victor, contest. The number 5-9 Foxtrot Radio, QSL. Thank you from Spain, good luck. QSL. En met welke landen heb je wel contact gehad? Het is wat je ziet in Spanje, dat is dichtbij, per Oostbloklanden, Roemenië, Servië en Slovenië. Maar ik zie je ook zien uit Australië, uit Amerika, Canada en enkel uit Curaçao en Brazilië. Dus de hele wereld is al actief en op zoek naar huis. Maar Nederland staat centraal, dus die buitenlanders die moeten zoveel mogelijk provincies of centamateurs in Nederland werken. En dus vanuit Nederland, dus de hele wereld die luistert op dit moment eigenlijk naar Nederlandse centamateurs. Die zoeken op die banden naar Nederlanders, zoals wij naar de buitenlanders eigenlijk zoeken. Maar Nederland staat nu centraal. En zo zijn er ook wel wedstrijden waar bijvoorbeeld de Braziliaan centraal staan. En nou ja, dus dat is eigenlijk, nou moeten we erbij wezen. Dit is voor Nederland de wedstrijd van het jaar. Het is een hobby, een beetje een aparte hobby. We zijn al wat begonnen natuurlijk met zendbakjes. Nou, en dit is al iets professioneler. Je groeit wat terug in de hobby, je schaft wat aan. En ja, zo ziet er dan maar een heel groot station weer. Radio Alpha 4, Delta Radio, 5-9 Foxtrot Radio. Thank you for 007, Papa Echo 3 Victor, contest. Nou, en in heel Nederland doen er ik denk 1000 mensen naar met. En, of centamateurs. En een aantal groepen. Nou, wij zijn een van die groepen in Friesland die meedoen. En als je een beetje mee zit, dan komen we weer bij de top 3 van Nederland. Althans, dat hadden we vorig jaar, hè? Dus daar gaan we weer voor. Ik ben bezig verbindingen maken in morstelegrafie. Ik hoor geen piepjes, hoor ik. Ik hoor gewoon complete letters, hoor ik. Dus laten we zeggen een A, hè, dat is een punt en een streep. Ik hoor niet eerst een punt en een streep, want dan moet ik nadenken, punt, streep, A. Nee, ik hoor gewoon een A. En laten we zeggen, bepaalde combinaties, die hoor je gewoon in één keer. Dat. Zeg ik daar? Nee, want als je gewoon praat met elkaar, dan ga je ook de letters van een woord niet nabedenken. En voor mij is CW wat dat betreft gewoon een soort tweede, derde, vierde taal geworden. En ik hoor geen punten en strepen, ik hoor letters. En hij is wel eens pateren, maar hier echt? Of? Nou, ik ben meer gesprekjes van 1, 2, 3 seconden. Normaal door de week dan praat je al wat langer bij je. Dan heb je even hoe het waar en wat voor center had. Dus had een grote antenne, lietsantenne. Maar in zijn wedstrijd heeft er eigenlijk net zoveel tijd voor. Dan is er meer verbinding een beetje en dan hup naar de volgende. En dan keer dat jou en horen terug. En dat is het stukje wedstrijd erin. Het is een beetje de sport om zo volle mogelijk verbinding te maken in een kwarte tijd en zo veel mogelijk. Dus net 1 miljoen ding, maar gewoon terugvegen? Nee, net 1 miljoen, gewoon terugvegen. Het is, we zijn oorlogen bezig en er zitten haast op 400 verbindingen. Dus dat zijn aardig wat verbindingen per minuut. Nou, je wordt om 1 uur weer begonnen. En die gaat tot morgen om 1 uur stopt het, 24 uur. Dus 24 uur met het spul bij mensen worden. Dus we hebben een rooster opgesteld wanneer iedereen, want dat houdt ook die 10 vol natuurlijk. Dus een paar uurtjes op en een paar uurtjes af. En er zitten altijd een paar verbindingen tussen waarvan je zegt van ja, dat is wel leuk, hè? Daar doe ik het nou voor. Dingen die je niet verwacht. Zoals? Berend die nu wel meedeed, die was vorig jaar met een schip onderweg
vanuit Korea naar Nederland. Daar hebben we geen verbinding mee gemaakt, maar hij heeft ons wel gehoord. Het had heel gelukkig geweest dat we een verbinding mee gemaakt hadden. Nederlanders die geëmigreerd zijn uit het buitenland, die dan toch even nog wat Nederlands kunnen praten. Ja, dat is allemaal leuke dingen zijn. Roger, Kilo 1, Papa Lima Lima, 59 Fox Radio. Thank you for 5978. Ja, dan moet de computer even uit. Dus, Het kost een kostbare tijd. ja, dit is wel een beetje jammer dat het inderdaad dat er nou net even wat kapot gaat. Ja, kostbare tijd. Er gaat eigenlijk altijd wel wat mis. En een deel is natuurlijk ook dat je daarmee om kan gaan. En weer snel dan de boel weer aan de praat hebt. Dus we hebben overal wel reservespullen liggen. En nou ja, dit kost dan 2 minuten. En dan gaan we verder. Thank you, goodbye. Hoe is het mogelijk dat je maar die Litse antenneboel in Australië bereiken kennen? Dan moet je zien dat al die luchtlagen die wij hier boven de aarde hebben, hè, dat, in die troposfeer, in die ionosfeer, die weerkaatsen die radiogolven. Dus als het ware over de horizon gaat die studiestraal recht doorgaan het heelal in. Maar hij wordt daardoor een laag waar die afkaatst en dan komt hij weer op de aarde terecht. Dat heeft te maken met de zon, dat heeft te maken met laten we zeggen, de hoge druk en lage drukgebieden, zomer, wintertijd, dat soort zaken. Dus van die reflecties moest het hebben. En dan stuitert hij, dan bounce hij als het ware om de aarde heen. En dan komt hij bij wijze van spreken in Japan uit. En dat is, dat is in wezen het natuurkundige, dat is het leuke wat erachter zit, om daar gebruik van te maken. Sliep je hier meer, Rick, trouwens? Ja, een beetje rusten, maar slapen dat lukt niet altijd. Er is altijd rumoer hier, dus, maar we blijven hier wel, we slapen hier wel, ja. Voor zover het gaat. Ja, één beetje in en het andere beetje weer uit ongeveer. Ja. Het bed is altijd warm. Ja, eigenlijk wel, ja. Hot bunking. Nee, biertje erbij, lukt altijd wel. Een paar uur spitten. Ja. Dus het is een beetje maar de jongensclub op stap. Nou, zo is het eigenlijk wel een beetje, hè? Het is om het thuis uit te leggen. Ja, toen snappen ze het net. Ja. Nou ja, snappen ze wel. Ja, nee.